De ontlading is grut in 2011. De Harkemasse Boys knikken je eredivisionist Willem II maar 4-2 uit de beker. Een hichtepunt in de skiernis van de club. En mogelijk komt er joen een nijhichtepunt bij. Want NEC uit Nijmegen komt op bezieten. En dan moet Sportpark De Bosk er vanzelfs wel kreers bij lezen. De lijn wordt er natuurlijk inkalken. De eretribune gaat iepen. En hier en daar komt de farvenkwasten rond de pas. Jo, ben ik druk met de tarierings van de jong? Ja, we moeten eerst dan even een kleermaatje voor van Janne. Hè? Ja, wat moet er dan protte gebeuren? Nou, het meeste gebeurt. Kleine dingen, maar dan even nog afwerkt worden. En puntjes op de i. Nou, zo, ja. En joh, moet er dus de hele tribune joh, nog verfje? Dit is het laatste wat ik doe. En alles wordt opgerezen maar een duidelijke reden. Want de wedstrijd is jong live te zien bij de nieuwe stuurder Fox. Bob op de tribune is daarom zelfs een apart hokje voor een hege camera bouwd. En dat zocht er dan zo uit. Maar goed, de vrijwilligers aan het er maar druk mee. Ja, het is wel wat anders dan een reguliere thuiswedstrijd. Er moest heel wat zaken regelen. Wij komen live op televisie, vond ik nog. Dus daarom moest gewoon al hier eisen voldoen. NEC komt op bezoek. Wij moeten misschien wat lietse veiligheidsmaatregelen nemen. Maar gelukkig hebben we heel volle vrijwilligers aanwezig die je bijna leven, zo wil zeggen. Net alleen op het veld wordt het werken, maar ook in de kantine. Want zo'n bekerwedstrijd vreegt om wat meer als alleen de bitterballen. En sjoch, viskeraltjes met zalm in dille saus. Het maar wat kost je. Er is een arrangement samengesteld en daar kon de sponsoren zich op inschrijven. En er zijn toch een dikke 150 sponsoren die de gehoren hebben. Dus ja, dan moet je alle tareringen voor het warme buffet met je kleerzet worden. We twijfelen je er net langer meer aan. Elke nier om het veld heen bij de Harkemasse Boys is de kleer voor. Nou de spelers nog. Wat zal het jong worden? We houden een lietse stekproef. 1, 4. 2. 3. 0, 2.